We zijn onderwijs, wie? Dat is Jan Jelle en ik. Onderwijs naar Frankrijk, want we gaan ook naar het vrouwenvoetbal WK-finale. Hey Lyon, here we come. Het mooie is alleen nog, we hebben geen kaart. Geweldig. Mooi, we zoeken al in Frankrijk, dat mag ik zeggen, maar we zoeken er ook voor de Tour de France even heen. We gaan naar de vrouwenfinale, dacht ik zo. Dus we zullen even zien of we nog PK te krijgen. Bonjour. Et Bonjour. bienvenue à la Coupe du Monde féminine France 2019. Yeah, I was looking for some cards for the final. They put yesterday 4,000 tickets. It will be sold in 2 minutes. That's really fast. De kaart die stuurt Jan Jelle mee krijgt. Ik zal het even voorlezen, ja? De kaarten gaan weg wegens een relatiebreuk. Geen zin om er naartoe te gaan en gun het mijn ex niet meer. Ja, maar Eduard, die vrouw die zei van nou, ze gaat er maar akkoord, zei ze. Train een heel bankje binnen, wel een beetje heeg, maar ik denk gewoon, huppakee. Heel bang, ik moet wakker haten. Train een heel vertwaakaart. Hey, maar regels toert, want ik ben even nog drop van horen dingen. Stop. Oké, stop. Want? Wacht even, want die zei Semino Ja? dat het echt prima is. Ja. Maar even een... Wanneer wil hij het ophalen? Ik ga zijn 300 euro is voor mij akkoord. Oké, want ik ken hem inderdaad een oermeidje. Nee, maar die zei Semino, dat kent dan net dan. Oh, dat auto, wacht even. Nou stuurt Semino weer een bericht, dat is het voor Frans. Wat dan, wat stuurt ze dan? Dat is prima. Ik moet wel in de ochtend mijn bonusdochter ophalen. Dus ik ben vanaf 12 uur thuis. Betaling maakt mij niet uit, maar via bank of contant. What the fuck? Ja, maar ik ben gewoon een eerste verkoper. Dat zeg ik zelf. Een maat van mij kan niet gaan, dus we gaan niet meer. Doe had ik nog contact gewoon met Koen en met Leila. Maar net hier kom je het vertrouwen aan dat de kaarten echt werden zoeken. Echt werden zoeken. Ja, nou, 200 euro zou ik moet max per kaart, hè? Nou, wie dat? Ik leuk ook nog 4 banken in de beurs. Dat was een contant, hè? Ja, ik heb contant, Ja. nog 400 euro. Coupules. Zullen we dat maximaal doen voor 2 kaarten? Hoeveel? 400? Dat is de maximaal wat we doen, maar we Oké. beginnen voor 300 of minder. Bas is hier de koffie natuurlijk, maar ik kan niet kijken op die site, jongen, via GoGo. Van de kerst een kaartje kreeg voor 1260 euro. Categorie 4, is het wel lekker heeg? Dat is in een kaart. In je kaart, Zitten we correct boven 1260 euro. het budget van 400. We kennen het, nou, anders geven we het gewoon net heen, dan boven gewoon in Rijms. En dan? Nou, dan geven we gewoon een short wel aan in Rijms. In een sportcafé of zo. ja. En wie is het nou echt of net? Nee, serieus, want ik bedoel, er was de 4 woorden voor Rieden, 4 woorden waarom heen, dat 10 woorden Rieden. 10 woorden extra Rieden, hè? En voor hetzelfde, het kost niet in het stadion komen. Ik ga net zin om je oplicht te letten. Dat ik even gewoon in die fanzone staan, in plaats van dat ik in We gaan net in die fanzone staan, jongen. Wat dan? Jongen, het stadion dat is daar om de hoeken. En dan gaan we daar op een plein, dan kunnen we lekker goed thuis blijven. Zo met camera's is voor natuurlijk pas voor geen meter. Dan gaat het avontuur dan morgen verder, want vandaag eerst even eten. Even wat drinken. En dan zullen we morgen even verder, nou. Een lekker nachtje in het hotel. We hebben de nachtje sliepen kent, letterlijk. En we hebben besloten om toch maar heen te gaan. Ja. Ik kan wel contact houden met je worden gast via Marktplaats. Toch maar even bezocht via Marktplaats. Ik denk misschien er nog iets te vertrouwen. Ik probeer telkens meest te vertrouwen, maar het iemand die me echt vertrouwen aan kan van dat het dat het te vertrouwen is. We gaan nog geen kaarten. Jongen, 43 euro, hé. 42 euro Wat verdorie, joh. om een beetje een dik in te rijden. 8 kilometer, nou zo. Dat is het stadion. is toch prachtig. Wat een mooi stadion hier. Dat is een mooie kaart, hè? Dit is een mooi dit. Zijn vregen. Kunnen we hier net parken? Ja, als het weer stoplicht misschien, hè? Ah jongen. Maar we praten ze maar. Wat er wat om melden dan, hè? Yeah, we want park. Parking in my house. In your house? Yes, it's secure. Oké, en 20 euro. 20 zullen we meer parkeren? Ja, best, ja, best jongen. Oké, Ja. turn around. Wat was nou?
We hebben een auto, ruimte. Deze man die had hier een hoeske en we kunnen hier, zo je bent ook oren Hollanders die hier staan. Ja. Voor €20 kunnen we parkeren, ja. Goed, we zijn dus nu vlak bij het stadion. Het is een uur hier, denk ik. Dus het is 4 uur voor de wedstrijd. Ik denk mooi betiert erheen, hè. Nee, de kans dat ons handelaren binnen mij wat kaartjes misschien grutst. We gaan eerst naar de officiële tickets ding, want er is hier gewoon een ticketsbureau hier. Hè? Dus kijk alleen maar om aan te halen. We staan in de rij, het is nog 4 minuten, nee 6 minuten te gaan. En dan gaat waarschijnlijk die doorriepen en dan moeten we naar de ticketing. Niks meer. We hebben niks gegaan. We nemen de Elstrutsen in het kaartje. Hè? Want ja, we hadden nog geen tickets. En dan begreep ik dat nou ja, de politie die controleert er heel wat op illegale ticketsverkeer, want dat mij dus blijkbaar net. Dus ja, wat doen we nou? Hè? Het is nu kwartier op 12. De wedstrijd begint om 12 heel uren. Ja. Dus ja, what are we going to do? Dus de laatste hoop. Yes. Ja. You need Two. how much? I have one. Only one. But you won't be together. Yes, we won't sit together, but That's not a problem. no, it's not a problem. If you want, you can continue to find. If you don't find, go to me. You will be here or something. A little here, 10 minutes. I bet after I will go. Okay? Okay, then we keep in touch. Yeah. Yeah. Thank you. Okay, this is 250. Ok, super. Yes? Super. Thank you very much. Thank you. Thank you too. We're just in time. Go in a... Ik had er dat je Zo'n jongen. Nee. dik het woord lid. Nou, we hebben ik af, maar... Ik weet net dat die man maar in een overvalt zat te zien. Herinner ze, dat is dit waar man. Ze moest naar feestdag zijn. Nou ja, dit binnen de tickets. Nou is de vraag wat ze echt binnen. Ja, god, dat wordt hè. Dit wordt even spannend, We gaan naar binnen. We gaan naar binnen. Wat is dat eigenlijk? Oh, het is 20 van 4. Oké, good match. Oké, thank you very much. De eerste check. De eerste check is goed. Het is geen streepjescode, maar... Nou, oké. Best. Wow! Ik dacht het niet. Geweldig. Yes! Ja, ja. Wat helle. Hey! Land getrouw. Vries doeltje op. Blijf ik tot in. Bad, you know, but they really fought for it. So it were really like the lionesses, like we say it in Holland. It was great to see the spirit. But yeah, I think USA today was a bit better. Geweldig. Bedankt voor het zien naar deze video van de Frieske vlogger. Vond je het nou een leuke video? Dan neem een toem omheen. En was het nog meer zien? Zullen we eens even naar deze video zien. Misschien vindt die ook wel leuk. En vanzelfs mag ik altijd abonneren op de Frieske vlogger. En ik wil nog even mijn speciale dank uitspreken aan @Slusovic van Instagram. Had me namelijk een paar gouden tips jongen over het keepje van de kaarten van het stadion. Onder oren zei er van, nou wacht je gewoon zo lang mogelijk. Vaak is de kwartier van de wedstrijd nog onmogelijk. Ze wien natuurlijk in ervaring, dus nou ja, wie er al 4 uur van tevoren. Want eigenlijk vies te betiert wie werd er al vies te lang wachten. Hè? Maar uiteindelijk konden we in ieder geval onze hoop vestigen op wat Slusovic zal zijn hier van wacht je tot het laatste moment. En dat had uiteindelijk echt werkt. Dus hartstikke bedankt daarvoor en tot de volgende video. Geweldig.